Kom op! Ga door! Goed, Eline. Nog een keer terug. Kom door! Kom door! Kom door! Daar lopen! En we hadden één team, dat is de Andy. Lekker MLC! Komt die af? Blijf passen, blijf passen. Goed zo. Hey, kijk, hoe shoot wil je? Nee, jongens. Jezus. Druk op de bal. Je slaat er helemaal weg. Kom op, dames, kom op. Ja, is dit. Kom maar. Tempo hoog. Hup, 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 hup. Goed, dames.
Lachen, cheese, nog eens, en doe maar ook. Yeah!